Ze wit het nog als de dij van Juster. In 1990 kwamen Leni Dijkstra en Geertje Huytema hier bij de stempelpost in Hielpen. Al 4 posten efter de reg en nog 6 posten rond de finish staan. Doch is deze foto het enigste bewijs dat de vrouw die finish ek helle ha. Want wij binnen het een uitslag komen bijvoorbeeld, terwijl we rond 20ste vinden ze binnen met het groepje van oude Santje, de 18e plak of zo. Maar dat weten we net iets. Er is net iets een tiertverstlijn, er is net een klassement, een uitslag net. Ja, dus dat is wel, we hongeren gewoon bij als het ware. Dan op een gegeven moment als je de skyline verlauwt en dan roek je de finish en dan op een gegeven moment dan is het zo 4. Dan ben je bij de finish en dan heb je die 200 kilometer heb je achter de reg. Alleen de grote dompen wie eigenlijk bij de laatste stempelpost over de finish. Want we kregen de laatste stempel dus net. Dus geen kruiske. Leni en Geertje dienen in 1990 mei in een mannenwedstrijd en waren ze eigenlijk beoordeeld. Ze kwamen een skoft na de winnaar binnen en konden het alweer sterrenkruiske wel verjitten. Een grote teleurstelling voor de rietsters. Schreeuwer en historicus Mark Hilberts kan hem dat goed voorstellen. Vooral je waren in die tijd net serieus nam. Ze wisten bijvoorbeeld niet of ze binnen de tijdslimiet reden. Er waren geen drinkposten voor ze geregeld. Ze moesten een hele hoop dingen zelf uitzoeken. Ze gingen van start in een kooi met wedstrijdrijders, met 300 man. En er werd gewoon geen rekening mee gehouden dat daar vrouwen in meereden. Er was eigenlijk niet goed over nagedacht, zou je kunnen zeggen. Bij een Nijoverstedentocht startte de vrouw een kwartier later. Maar Hilbert zei dat er nog meer nodig is. Nou, in ieder geval moeten ze heel goed doorgeven of de vrouwen binnen de limiet rijden. Ze moeten qua publiciteit de vrouwenwedstrijd veel beter in beeld brengen. En ze moeten ervoor zorgen dat die vrouwenwedstrijd gewoon echt serieus wordt genomen. Dan nou nog even tot slot hoe dat kruiske, hè? Zou die er nou net alsnog komen, Matte? Nou, eigenlijk wel. Dat zei ik wel inderdaad wel van opperen. Maar eigenlijk maar terugwerkende kracht met waar het kruiske hebben, ja. Vind ik wel.